Toen bist je al hartstikke vaker de West op Matthijsdagen. Wat verwachten ze dan, jongen? Nou, het is voor de eerste keer droeg. Dus dat is heel mooi. Hè? Het regent net. Dus dat is fantastisch. Het is nu al heel druk. Hè? Het zit bomvol. Kun je er ook op maar in. Dus en we hebben geweldig mooi repertoire. We hebben geweldige artiesten. Hè? Er speelt een hele goede band. Dus het kan het misgaan, ja. Zie je nog wat met de verhaal van Ozien in de band dan? Hebben we wel bezocht. Maar ze wonen net. Spietig. Maar het is wel heel mooi, net alleen de band, maar een heel groot orkest erachter. Zeker, de Waldzang speelt mooi. Daar hebben we Arne en Waantje hebben maar repeteerd. En dat weer prachtig. Die spelen hartstikke goed. Dus dat is helemaal te gek. Eugene is fantastisch. Weer natuurlijk een kleintje van zijn krek. Maar die jongen echt de sterren van de hemel. Dat is echt geweldig. En het wordt gewoon een hele mooie jong. En we hadden een heel soort zin in. We hadden een geweldige setlist. Er zit een heel soort energie in. En de meesten hadden het zin in. Wij hadden het zin in. We spelen op het wetter. Nou, dat gebeurt ik nooit eigenlijk. We spelen altijd in een tent of op een festival. Maar hoe vet is het dat je een podium hebt die oer het wetter bouwt is. En dat je daar als muzikant of als artiest daar spelen mooi. Nou, dat vind ik echt fantastisch.